Beste mensen, mijn naam is Hein Dane en ik geef graag een gastcollege in het kader van quarantainecolleges met als titel Hoe meet ik koorts? Ik doe dat speciaal natuurlijk met het oog op het coronavirus. Ik zal eerst kort vertellen wie ik ben. Dan vertel ik iets over de warmtebalans in het menselijk lichaam. Ik zal het hebben over koorts. En dan zet ik de meetmethode van lichaamstemperatuur allemaal op een rijtje en trek ik conclusies daaruit. Mijn achtergrond, ik ben hoogleraar thermofysiologie aan de Vrije Universiteit in Amsterdam bij de faculteit gedrag en bewegingswetenschappen. En mijn dagelijks werk bestaat uit het onderzoeken van het effect van hitte en koude op de mens. Dat doe ik in klimaatkamers en hier ziet u de klimaatkamer op de Vrije Universiteit. We kunnen daar de temperatuur variëren van min 20 graden tot ongeveer plus 60 graden, kunnen de luchtvochtigheid controleren en zelfs hoogte simuleren door zuurstofpercentage aan te passen. Daar doen we onderzoek met mensen en daar halen we de kennis uit. De mens is een zoogdier en samen met de vogels zijn dat homeothermen. Dat wil zeggen dat ze alleen maar kunnen functioneren bij een vaste lichaamstemperatuur. En voor mens ligt die vaste lichaamstemperatuur in rust rond de 37 graden Celsius. En we moeten dat zien te handhaven in een omgeving die varieert van bijna plus 60 graden gemeten in Libië tot min 90 graden gemeten op Antarctica. Het allerbelangrijkste wapen om die temperatuur te handhaven, dat is ons gedrag, waarbij we onze kleding aanpassen, maar ook onze activiteitenniveau aanpassen. We kunnen gebruik maken van warme huizen. Gedrag is het belangrijkste, maar we hebben ook wat fysiologische mechanismen. Als je gaat kijken wie de eerste was die die lichaamstemperatuur gemeten heeft en die ook koorts ontdekt heeft, dan is dat Karl Reinhold August Wunderlich. Die heeft in 1868 een boek geschreven met de titel in mijn beste Duits, Das Verhalten der Eigenwärme in Krankheiten. Daar heeft hij vastgesteld dat 37 graden ongeveer de normale temperatuur is en 38 graden koorts. Hij heeft gebruik gemaakt van een kwikthermometer zoals u in de rechterkant ziet. Is het nu precies 37 graden? Nee, daar zit een aardige spreiding zit daarin. Die spreiding die is groot. Hier het gemiddelde daarvan onder de tong is ongeveer 36,75 graden. Maar ook in andere temperaturen is er een aanzienlijke spreiding. Hoe kan de mens op 37 graden Celsius blijven? Daar hebben we ook wat fysiologische mechanismen voor, naast ons gedrag. En een van de eerste, dat is als we het een beetje warm hebben, dan zetten we de bloedvaten in de huid zetten we open, waardoor we onze warmte makkelijk aan de omgeving kunnen afgeven. Als het wat kouder is, dan trekken we die bloedvaten samen. En die bloedvaten die lopen door een relatief vettige huid. Dus als ze bijna dicht zitten, dan blijft de vetlaag over, dat is een goede isolatie, en dan kunnen we de warmte dus goed vasthouden. Als die bloedvatverwijding in de hitte niet voldoende is, kunnen we ook nog zweet verdampen. En dat is een erg krachtig mechanisme. Het record staat bij mensen op 3,7 liter per uur wat we kunnen verdampen, en dat komt overeen met 2500 watt koeling. Om het een beetje in verhouding te plaatsen, als u rustig thuis zit, maakt u 100 watt aan warmte, en 2500 watt is dus een aardig goed koelsysteem. In de kou hebben we als bloedvatvernauwing niet voldoende is ook nog een manier om afkoeling tegen te gaan door te gaan rillen. En met rillen kunnen we ongeveer 400 watt aan warmte maken. Wat wij niet hebben als mens, maar veel andere zoogdieren wel, is beharing en bruin vet. Wat we nog wel proberen is die paar haartjes die we hebben op de huid omhoog te zetten. Dat noemen wij kippenvel, maar dat is niet effectief meer. Alleen hoofdhuid is nog wel effectief om afkoeling tegen te gaan. Heel veel zoogdieren hebben bruin vet. Dat is vet met extra mitochondriën. Dat zijn energiefabriekjes. En in de kou kunnen we daar extra warmte mee produceren. Bij mensen, bij volwassenen is dat maar een geringe mate aanwezig. Bij kinderen is dat meer. Wij moeten de warmtebalans handhaven. Als wij meer warmte produceren dan dat we afgeven, dan neemt onze warmteopslag toe, dan stijgt onze lichaamstemperatuur.
Als ik heel hard ga sporten, dan duurt het even dat ik ga zweten, dus dan zie ik in het begin mijn lichaamstemperatuur oplopen. Als ik meer warmte afgeef dan produceer, in extreme kou, als ik slecht gekleed ben bijvoorbeeld, dan neemt de warmteopslag af en dan daalt mijn lichaamstemperatuur. Bij koorts stijgt de lichaamstemperatuur tot boven de 38 graden, dat is ook de definitie. En dat komt vooral omdat we onze thermostaat in de hersenen kunnen hoger instellen. En dat komt weer omdat we bij een infectie of ontsteking pyrogenen in het bloed krijgen. Dat zijn stofjes die ervoor zorgen dat die thermostaat hoger wordt gezet. Je wilt eigenlijk als je gaat meten de lichaamskern meten. Want die blijft namelijk redelijk constant. In het rechtse plaatje ziet u de temperatuurprofielen van iemand in de kou en in de hitte. In de hitte zie je een grote kern en in de kou een kleine kern. De temperatuur van de schil, de handen en voeten, die zal tot onder de 30 graden dalen in de kou. En je wilt dus eigenlijk die relatief constante lichaamskern wil je meten. Is er een gouden standaard? Nou, niet echt. Maar het is wel fijn als we midden in de hersenen kunnen meten, want daar zit de hypothalamus, dat is onze thermostaat. Maar dat is heel lastig te doen. En een andere gouden standaard zou kunnen zijn de slokdarmtemperatuur, want dat is een hele mooie maat van de bloedtemperatuur. Als we die in de slokdarm plaatsen, zit die tegen het hart, dan kunnen we daar heel mooi meten. In het bloed zelf meten kan natuurlijk ook, maar dat is heel lastig, want dan moeten we de bloedbaan in. Hoewel er sprake is van één kern, zit er in de kern zit er ook aardige variatie in temperatuur. Zo is de rectaaltemperatuur gemiddeld over mensen 0,2 graden hoger dan de temperatuur in de slokdarm. Hier een overzicht waar we die koorts of die temperatuur goed kunnen meten. Het eerste, dat is aan het hoofd. Dan kunnen we het hebben over het oor, het voorhoofd en net onder het oog. Dat zal ik dadelijk toelichten. We kunnen ook meten in het spijsverteringskanaal. En dan zal ik het hebben over de mond, slokdarm, een pil in de darmen, rectaal, het einde van het spijsverteringskanaal. En ik zal ook een aantal non-invasieve meetmethoden noemen. Zoals seroheatflux, modelleren en elektromagnetische straling. En dan kijk ik ook een beetje met u naar de toekomst. Laten we het eerst eens over het oor hebben, want veel mensen die maken gebruik van een oorthermometer om koorts te bepalen. Laten we eens even gaan kijken wat daar het idee van is. Zo'n thermometer, als je die in het oor stopt, die zou idealiter het trommelvlies moeten zien. Want dat is een warm straalpuntje. Het probleem is echter dat zo'n trommelvlies onder een hoek zit. En veel mensen hebben een lang, bochtig, smal oorkanaal en dan zie je dat trommelvlies helemaal niet. Wat hij dan meet, dat is de oorkanaalwand. En die oorkanaalwand, dat is een verlengde van de huidtemperatuur. Als het nou buiten koud is en ik heb zo'n lang, bochtig, smal oorkanaal, dan zal hij dus een onderschatting geven van de echte kerntemperatuur. Die fout die kan vrij aardig zijn. Wat ook een probleem is, dat is dat mensen soms een oorprop hebben, oorsmeer hebben. Nou, ook dan kan je het trommelvlies niet goed zien en maakt je een onderschatting. Sommige oorkoortsthermometers die geven al een iets hogere waarde aan om die fouten te corrigeren. Maar een nadeel is dus samengevat dat die erg gevoelig is voor omgevingsinvloeden. Hier zie je een mooi onderzoek wat we ooit gedaan hebben van Brown, is ook gepubliceerd. De gouden standaard hadden we hier de slokdarmtemperatuur genomen. Alle mensen hebben ook rectaal gemeten en met die oorkoortsthermometer. En wat je ziet is dat die rectaal ietsje hoger is dan de slokdarm, 0,2, en een vrij kleine fout heeft. Een smalle curve betekent een kleine fout. En met die oorkoortsthermometer zie je dat die gemiddeld een onderschatting geeft van bijna een halve graad, maar ook nog eens een grote foute marge heeft. Je ziet wel dat die tot een graad op kan lopen. Fout. En dat is bij koorts natuurlijk problematisch. Als die 38 is en die geeft 37 aan, dan mis je de koorts. Kun je dan niet in het oor meten? We hebben allemaal oordopjes in, kunnen we daar niet iets in maken? Nou, we hebben natuurlijk geprobeerd. Vooral bij TNO hebben we er hard aan gewerkt en op de universiteit werken we er nu aan. Een groot probleem is dat als je infrarood aan meet, dat in het oorkanaal heel veel zweetklieren zitten en die lens telkens beslaat. Je wilt ook niet die wand van de temperatuur Je wilt ook niet de wand meten van het oorkanaal. Het blijft een heel lastig iets. Je hebt ook hele grote individuele verschillen.
Er is geen makkelijke oplossing mogelijk. Het voorhoofd, ook aan het hoofd, is dat een geen goede manier? Nou, ook dat is een huidtemperatuur, net zoals de wand van het binnenoorkanaal. En die hangt ook heel sterk af van de omgevingstemperatuur. Al ben ik nog zo warm als het buiten heel koud is, dan zal die temperatuur van het voorhoofd ook iets van die omgevingstemperatuur reflecteren. Als ik hoge koorts heb en ik zweet, dan gaat die huid koelen en dan geeft die ook een onderschatting van de echte waarde. Dus eigenlijk is het voorhoofd ook helemaal niet zo'n goede plek om het te meten. Ik zal dat dadelijk nog even laten zien. Een andere manier die onderzocht is, met name Philips is daar heel actief in geweest, daar heb ik het ook voor onderzocht, dat is het meten van de arteria temporalis. Hoe werkt dat nu? Dat is een thermometer die plaats je op het midden van het voorhoofd en die beweeg je langzaam naar achter het oor. En als je dat doet, dan ziet u dat die twee slagaders passeert. De arteria temporalis, die heeft twee takken. Dan zal die thermometer even een piekje geven. En op basis van dat piekje kun je schatting maken van de echte temperatuur. Helaas, het werkt vrij aardig, maar het geeft je een onderschatting bij zweten. Exergen was een firma die die maakte. En recent is het ook Widdings, die heeft er eentje op de markt gebracht. En hier ziet u een mooi voorbeeld hoe het vormgegeven is. Werkt aardig. Maar bij zweten geeft je een onderschatting. Bij SARS was er opnieuw heel veel vraag naar een goede manier om te meten. En toen werd er gezegd van, als je een warmtebeeldopname van het hoofd maakt, dan zie je de warmste plek vaak bij de binnenkant van het oog. Dat wordt ook op een andere manier door zenuwen aangestuurd. Is dat dan geen perfect plekje om daar de koorts te meten? We hebben dat geprobeerd. We hebben bij veel mensen een slokdarmsensor ingebracht en aan de binnenkant van het oog gemeten. Maar helaas, geen betrouwbare relatie tussen die temperatuur aan de binnenkant van het oog en de slokdarm. Dus ook dat is iets wat we niet adviseren. Laten we het gaan hebben over het spijsverteringskanaal. Dan beginnen we bij het begin. We kunnen onder de tong meten. Dat wordt in Amerika wordt dat heel veel gedaan. Werkt ook vrij aardig, alleen als je flink moet ventileren, als je mond open hebt, als je diep ademt, dan zal die thermometer daar koelen en dan wordt hij wat minder betrouwbaar. In de slokdarm is het natuurlijk veel beter. Door de neus doen we dat dan, maar dat doen we vooral bij experimenten in het lab en thuis is dat heel lastig. Wat een mooie nieuwe vinding is, is een pil, of beter een capsule. Daar zit een thermometer in, daar zit een zendertje in en een batterij natuurlijk om alles te voeden. Die pil die is aardig goed te slikken en die reist dan door het hele spijsverteringsstelsel. Hij zal de eerste uur in de maag zitten, daar is die temperatuur wat anders. En dan gaat hij door de darmen uiteindelijk naar buiten toe. Meestal wordt bij die meting 6 uur tevoren gestikt om dan een goede meting te kunnen doen. Zo'n pil kost ongeveer 20 tot 60 euro en is een heel mooi nieuw hulpmiddel, maar voor thuis toch wel heel lastig. En dan hebben we natuurlijk de oude vertrouwde rectaalthermometer en de goede. Die zal ik iets meer van vertellen dadelijk. Als we snel van temperatuur veranderen, bijvoorbeeld hier heb ik mensen gevraagd na 20 minuten inspanning te verrichten, dan zie je dat er best wel een verschil is in de tijdreactie van verschillende temperaturen. De slokdarmtemperatuur, TES, esophageal temperature, die reageert de snelste. En je ziet dat rectaaltemperatuur het langzaamste is en de pil die zit daartussenin. Die rectaaltemperatuur zou dus eigenlijk ook niet goed zijn als je een koortsaanval hebt door malaria, want die zijn vaak heel kort en heftig. En omdat die rectaaltemperatuur zo traag is, heb je kans om hem te missen. Bij het coronavirus heb je vaak constante verhoging en dan zou die wel goed meten. Dan is die tijdsvertraging wat minder kritisch. Je kunt ook in de oksel meten, maar in de oksel, dat is ook een huidtemperatuur, is niet zo betrouwbaar. Uitademingslucht werkt al helemaal niet goed. En in de blaas is wel goed te doen, maar ja, dan moet je toch de techniek hebben om hem door de urineleider naar de blaas te brengen en dat is voor thuis in ieder geval geen handige situatie. Wat zijn er nu nieuwe technieken? Een hele mooie nieuwe techniek is de Zero Heat Flux. Dat wordt door 3M op de markt gebracht onder de merknaam Spot On. Hoe werkt dat nu precies? Daar zit een verwarmingselementje op en daar zit een warmtestroommeter onder. Dat verwarmingselementje dat wordt zo warm gemaakt, net zolang tot er geen verschil meer is met de huidtemperatuur eronder. En dan kun je eigenlijk, en dan zie je het plaatje eronder, ook een beetje schatting maken van de diepere temperatuur. Dat werkt vrij aardig, het werkt niet perfect, maar er zijn een aantal publicaties waaruit blijkt dat het toch goed functioneert. Ik zal één onderzoek laten zien wat we voor Philips gedaan hebben. Wat je verder nog kunt doen nieuw is computermodellen maken.
Dan laat ik een voorbeeldje zien in een Europees project wat we gedaan hebben. En echt nieuw is elektromagnetische straling meten. Eigenlijk hetzelfde als MRI, maar dan puur op temperatuur gericht. Ook met ultrasound kun je die temperatuurmetingen doen. Dat staat nog in de kinderschoenen, maar dat zijn nieuwe technieken die we nauwlettend volgen. Het werk wat we gedaan hebben destijds om te kijken naar die Zero Heat Flux hebben we van Philips gedaan. Philips heeft besloten om het niet op de markt te brengen, maar heeft ons wel toestemming gegeven om het te publiceren. Wat je ziet in het rechterplaatje is weer, dat zijn vier temperaturen. TES is slokdarm, TRE is rectaal, TZHF is de Zero Heat Flux en daaronder TFA, dat is de voorhoofdtemperatuur. En opnieuw hebben we mensen gevraagd om inspanning te verrichten. In een normale omgeving, die voorhoofdtemperatuur is dus veel te laag, dan kun je die koers niet uithalen. En dat komt omdat die omgevingstemperatuur wordt meegewogen. Maar je ziet dat die Zero Heat Flux sensor toch het heel aardig doet. En die reageert ook heel snel. Sneller dan rectaal. Want als je stopt met de inspanning na 40 minuten, dan zie je dat die rectaal bijna niet gaat dalen. En de slokdarm en de Zero Heat Flux wel. Het is echt best een mooi systeem. Maar er zitten ook nadelen aan. Als het heel koud is, dan werkt hij niet goed. En als het heel extreem warm is, werkt hij ook wat minder. Maar op dit moment zijn er dus al wat prototypes en systemen op de markt, zoals dat systeem van 3M. Wat je ook kunt doen is complexe computermodellen bouwen. Hier is een computermodel van het menselijk lichaam. Daarbij kun je ook een paar dingen meten. Je kunt de huidtemperatuur meten. Je kunt de gegevens invoeren over leeftijd, gewicht. En als je nou maar heel veel experimenten doet, en je doet dat betrouwbaar, dan kun je op basis van huidtemperatuur en warmtestromen een schatting maken van de kerntemperatuur. Dat hebben we gedaan in een Europees project PROSPI. Rechtsboven ziet u een werknemer van Tata Steel. Die had een prototype aan. Daarbij werd de huidtemperatuur gemeten en een schatting gemaakt van de kerntemperatuur. En met zo'n ingewikkeld computermodel kunnen we toch die kerntemperatuur goed schatten. Met de verdere ontwikkeling van slimme kleding verwacht ik ook dat dit soort computermodellen ingebouwd kunnen worden en al vrij snel een goede schatting van de kerntemperatuur gemaakt kan worden. Is nog niet op de markt, maar is een veelbelovende techniek. Laat ik even gaan samenvatten. De kerntemperatuur die gebruikt wordt voor koortsmeting, die varieert niet alleen in tijd en per persoon, maar ook per locatie. Bij hele snelle veranderingen in kerntemperatuur, zoals een malaria-aanval of inspanning, dan kunnen die behoorlijk afwijken of zelfs tegengesteld bewegen. Dat heeft dan te maken met de doorbloeding en ook de geleidingsafstand. Ik ben voorzichtig met de interpretatie van de temperatuur. Met name bijvoorbeeld bij voorhoofdtemperatuur, dat is de huidtemperatuur, maar ook in het oog, waar je een flinke afwijking kunt hebben. Je kunt een valide temperatuurmeting doen, maar het is niet altijd de goede reflex van de gouden standaard. Weet wat je meet. In conclusie nogmaals, elke meetmethode heeft min- en pluspunten. De situatie bepaalt wat te gebruiken. Je moet rekening houden met de omgeving, het doel van de meting, het type persoon, bij een baby of volwassene bijvoorbeeld zit er verschil in, en ook het type meting. Als ik het gaat hebben over metingen voor koorts voor corona, dan is rectaal goedkoop, aardig betrouwbaar en goed te doen voor koortsmeting. En daar wou ik eigenlijk mee afsluiten. Bedankt voor uw aandacht. U kunt mij bereiken op het e-mailadres wat hier staat voor vragen en antwoorden. Ik ben niet heel makkelijk te bereiken, maar ik ga mijn best doen om te beantwoorden. En ik dank ook Lennart Teunissen, die gepromoveerd is op dit onderwerp en een belangrijke bijdrage heeft geleverd. Hartelijk dank.